in Marta's atelier. Vandaag bespreek ik de watervermengbare olieverf. Dit is een fantastisch alternatief voor mensen die allergisch zijn aan white spirit en terpentijn. Als ik voor mezelf mag spreken, dan gebruik ik de Cobra van de Royal Talents en de Winsor & Newton, de Artisan. Waarom nu? Wel heel simpel, ze zijn te verkrijgen in Belgische winkels. Er bestaan nog heel wat andere merken. Je kan deze vinden via internet op Nederlandse sites, op Engelse sites enzovoort. Maar ik ben heel gelukkig met deze twee. Zoals je ziet heb je kleinere en grotere tubes. Zeker bij de Cobra. Bij de Artisan heb je dit niet. Er zijn tubetjes van 37 ml en er zijn er van 21 ml. En dat is al. Bij Cobra heb je dus tubetjes van 40 ml en tuben van 150 ml. Nu, mijn kleurtubes zijn allemaal ongeveer deze grootte. Alleen het wit koop ik meestal in een groot formaat, omdat wanneer je schildert je tamelijk veel wit gebruikt. Wat het er zeer goed is bij de Cobra verf is dat je ook een studiekwaliteit hebt. Wanneer je begint met schilderen is het echt aangeraden om deze verf te kopen. Ze is betaalbaarder en ze is echt zeer goed. Het enigste verschil is natuurlijk dat er hier minder pigment in zit dan in de Artist Quality en een beetje meer vulmiddel. Maar ze is eigenlijk echt wel heel goed te gebruiken. Wat heb je dan nog nodig om te schilderen? Dat is een medium. Dit hier is de Painting Medium van Cobra. Het is iets minder vettig dan de gewone lijnzaadolie of safloerolie, omdat dit reeds met water werd vermengd. Dan heb je ook nog de Quick Drying Medium. En dit gebruik je om de droogtijd van je olieverf te versnellen. Bij Artisan heb je dit ook. Je hebt dus ook het schildersmedium. En je hebt ook het sneldrogend medium. Oeps. Je hebt dan ook nog een pasta en de pasta gebruik je om het volume van bijvoorbeeld deze ultramarijn te vergroten. Het is nu wel zo dat wanneer je deze ultramarijn bij de pasta voegt, dat je verf transparanter wordt. De pasta is uiteindelijk een kleurloze olieverf. Dan heb je ook nog een verdunner en de verdunner is niet toxisch en heeft weinig geur. Dit is een verdunner van Artisan en onlangs zag ik dat er nu ook een verdunner bestaat van de Cobra. Nu, waarom een verdunner gebruiken wanneer je ook kan verdunnen met water? Wanneer je verdunt met water, dan droogt je verf enorm vlug. Wanneer je verdunt met deze speciale verdunner, dan heb je wat meer tijd om je verf te bewerken. Dus je verf blijft een klein beetje langer open dan als je verdunt met water. Het is ook zo dat deze verdunner een klein beetje vettiger is dan water. Mensen zeggen mij soms van oké,
olie en water, dat kan je niet mengen. Maar ik zal hier bewijzen dat het dus wel kan. Dus is hier gewoon een potje water. En je kan ze inderdaad gaan activeren met water. En je kan natuurlijk ook de verdunner gebruiken. En je ziet dat met de verdunner het goed gaat, of zelfs beter dan met water. Dus zoals ik al eerder zei, de verdunner is ietsje vettiger dan het water. Je kan natuurlijk ook de pasta gebruiken. Dan gaan we dit paletmesje gebruiken om bijvoorbeeld onze verf te gaan mengen, om zo tot een groter volume te komen. En dit kan je dan opnieuw eventueel met water gaan gebruiken. Dus alle producten die je hebt met de watervermengbare olieverf kan je met water gaan verdunnen. Zelf de verdunner kan je met water gaan verdunnen. Het is dus heel makkelijk ook om je borstels te gaan reinigen. Je hebt dus geen white spirit nodig. Zoals je ziet is het penseel perfect te reinigen met water. Dit hier is nu een synthetisch penseel. En waarom synthetisch? Als je met watervermengbare olieverf werkt, werk je over het algemeen natuurlijk ook met water. Wanneer je nu met een varkensharenpenseel werkt of een penseel met natuurlijke haren en je werkt heel veel met water, dan verliest het penseel zijn vering. Bij een synthetisch penseel is het niet zo. Dus ik mag dat heel lang in het water hier houden. Dus de vering zit nog altijd in mijn penseel. En daarom is het dus aangewezen, als je met watervermengbare olieverf werkt, om ook met synthetische penselen te werken. Dus mensen, denk je eraan om te gaan schilderen, maar twijfel je omwille van de toxiciteit van bepaalde producten die worden gebruikt met olieverf, dan is watervermengbare olieverf zeker een optie. Ook de geur valt heel goed mee, je ruikt alleen de olie. Zelf vind ik dat een aangename geur. En deze is zeker niet toxisch. Wanneer je wil schilderen heb je natuurlijk borstels nodig. Er zijn heel veel verschillende soorten beschikbaar. Je hebt borstels met varkenshaar en ander natuurlijk haar, maar
zoals ik in een vorige video opmerkte, is dat wanneer je met watervermengbare verf schildert, je best borstels met synthetisch haar gebruikt, omdat deze de vering bewaren wanneer je dus water gebruikt. Je hebt dus heel veel soorten vormen in de borstel. Dit hier is een gewoon platte borstel. Dus het heeft ook een platte tip. Terwijl als ik er hier een kattentong bij neem, dan zie je dat de tip hier rond is. Dit is heel makkelijk als je bepaalde ronde voorwerpen moet schilderen. Dan kan je deze kattentong gaan gebruiken en op die manier je ronding gaan verkrijgen. Dan heb je nog de gewone ronde borstel en die heb je ook in verschillende maten. Zoals je kunt zien, dit is hier een heel fijne tip, terwijl dit natuurlijk groter is. Je kan natuurlijk ook de tip van deze borstel gaan gebruiken. Dit gebruik je wanneer je bijvoorbeeld een klein lichtvlekje in een oog moet aanbrengen. Dan is het wel heel handig om zo'n klein borsteltje te hebben. Wat zien we dan nog? Dit hier is een sleper, zoals we zeggen. En dit kan je heel makkelijk gebruiken om takjes of twijgjes in een boom te gaan schilderen of fijne lijntjes te gaan plaatsen in je schilderij. Dan heb je hier de mopsborstel en soms gebruik ik dit om bepaalde gedeelten in elkaar te gaan strijken. Dit is een heel zachte borstel, dus ook om bepaalde markeringen dat je aanbracht in je schilderij, om die te gaan doezelen. En dan heb je nog de grote platte borstel en dit is om grote partijen aan te brengen in je schilderij. Dus je ziet, er is heel wat te verkrijgen. Dit zijn hier nu lange stelen, maar je hebt natuurlijk dezelfde soorten borstel, dus met een korte steel. Nu, de lange steel is wel handig, want als je schildert, dan neem je de borstel best of liefst zo ver mogelijk. Dus we gaan niet op die manier gaan schilderen, maar we nemen de borstel zo ver mogelijk vast en we schilderen dus vanuit de schouder of de elleboog. Je kan het ook met een iets wat kortere borstel en dat is natuurlijk weer een keuze van heb ik liever een langere steel of een kortere steel. Aan jou de keus. Hoe gebruik je nu deze borstel? Wel, je doopt hem een klein beetje in het water, zodat je de verf kan activeren. En je duwt hem niet direct volledig in de verf, maar je gaat altijd een klein beetje verf weghalen van het hoopje verf dat je op je palet hebt. Je kan hem dubbel laden door één kant en dan hem te draaien en de tweede kant te gaan laden. Dan plaats je de borstel op je canvas en je duwt naar beneden. Dus je plaatst je borstel en je duwt opnieuw naar beneden. Je borstel kan je heel fel laden en je kan hem ook ietsje minder laden. Ga een keer zien. Dus als ik hem minder laat,
dan zie je dat er ook minder verf van mijn borstel komt. Dus probeer niet te schilderen met de tip, maar probeer echt met de buik van de borstel te gaan schilderen. Dus op die manier. Dus je kan op die manier gaan schilderen, maar je kan ook gaan duwen met je borstel. En op die manier dus als je echt nieuw bent in het schilderen, probeer eens alle manieren om met je borstel te gaan werken. Probeer ze allemaal uit vooraleer je echt aan het echte werk begint. Je kan natuurlijk ook met de tip gaan werken om bijvoorbeeld een lijntje te krijgen. Je kunt het op die manier doen. Je kan het ook gewoon zo. Of je gaat naar omhoog met de borstel op die manier. Dus je kan allerlei kanten op. Je kan dus gaan draaien. Dus probeer eens wat allemaal mogelijk is. Soms gebruik ik zelf dit puntje van mijn borstel. Om dus gewoon puntjes te zetten. Dus met één borstel kan je echt al een heel eind komen. Maar natuurlijk, zoals het echte schilders betaamt, hebben we graag wat meer borstels bij de hand. Bijvoorbeeld deze sleeper. En je kan die op die manier gebruiken, dus je kan hem niet droog gebruiken, die moet wel een beetje nat zijn. En dan ga je de borstel goed laden. En dan kan je twijgjes gaan tekenen. Je kan ook gebroken lijntjes zetten. Zodanig dat het wat natuurlijker overkomt als je bomen aan het tekenen bent. Dus dat is een heel goed gereedschap om dus twijgjes en lange lijntjes te gaan schilderen. Zoals je ziet. Je kunt het natuurlijk ook met die borstel doen. Je hoeft hem niet te kopen, maar het is wel een handig iets. Ik heb er maar eentje van. Want zoveel gebruik ik het niet, maar het is wel handig. Als je dus bepaalde lijnen moet zetten.
Je kan het ook gewoon met een ronde borstel. Dus ik steek mijn borstel wel altijd in het water, maar probeer hem niet al te nat te maken. Dus je kunt dus ook met het puntje van deze borstel gaan schilderen. Het is wel ietsje gemakkelijker met de sleper dan met deze borstel, maar het gaat. Het is echt gewoon oefenen van hoe kan ik mijn borstel gebruiken. En dit kan je ook op die manier. En je kan natuurlijk ook opnieuw gaan duwen met je borstel. Het is wel zo, maar dat is een keuze van mij. Ik zet ze nogal makkelijk op met een platte borstel. En ik schakel pas over naar een ronde borstel wanneer ik wat meer detail ga gaan aanbrengen. Dus in mijn laatste lagen ga ik nogal dikwijls gaan overschakelen op een ronde borstel als het nodig is. Of als ik het gevoel heb dat ik met de platte borstel niet meer verder kan. Dan heb je hier ook nog de kattentong. Probeer ook nooit je borstel te laden tot aan het metaal hier. Dus als je dus een bepaald rond voorwerp wil schilderen, is het wel makkelijk om dus deze kattentong te gaan gebruiken, zoals je ziet. Kan het natuurlijk met elke borstel, maar bepaalde borstels lenen zich meer tot bepaalde technieken dan andere. Dus ik zou zeggen, oefen, zodat je weet wat elke borstel die je hebt kan. In 2 vorige video's hadden we het over de verf, en namelijk de watervermengbare olieverf. We hadden het ook over de borstels die we gebruiken bij deze verf. En vandaag hebben we het over de dragers. Er zijn heel wat verschillende opties en dit is er hier eentje van. Dit is olieverfpapier. Dit is een blokje A4. Hier zitten 10 blaadjes in en het is canvas textured. Dit wil zeggen dat het canvas nabootst. Ben je helemaal nieuw in het schilderen, dan zou ik echt wel aanraden om hiermee te beginnen. Want je kunt het heel goed opbergen. Want het is dus heel dunnetjes. En gaat er iets mis, dan kan het makkelijk richting vuilbak. Een tweede optie is canvasboard. Dit is er eentje 100% pure katoen. En is daarom ook ietsje goedkoper dan als je bijvoorbeeld met linnen werkt. Het is zeer goed van kwaliteit. Het is verlijmd en omgevouwen doek op MDF-boord. Je kan er met olie en acryl op werken. Je kan er met de borstel of paletmes op werken. En het is ook universeel geprepareerd. Een laagje natuurlijke lijm en 2 lagen zuurvrij gesso op acrylbasis. Je kan het ook heel goed opbergen, daar het heel dun is. Ben je al wat gevorderd, dan is het wel een aanrader om op te werken.
Dan heb je natuurlijk ook nog een derde optie en dat is canvas opgespannen op een spierraam. Dit is nu canvas van Museo en dit is portrait linen. Dat wil zeggen dat het een hele fijne korreling heeft. De canvas heb je in soorten. Je hebt een grove korrel en je hebt dus zoals dit hier een heel fijne korrel. Al naar gelang het gewenste resultaat dat je wil behalen, kies je of fijn of grof van korrel. Dit Museo canvas is een duurder exemplaar omdat het 100% puur linnen betreft en het werd geprepareerd met 3 lagen gesso primer, terwijl hier bij de canvasboard zijn er slechts 2 lagen opgebracht. Als laatste heb ik hier dan nog het en passant, het gessobord. Dit is eveneens op een harde ondergrond. Wat je hier hebt is dat het oppervlak heel glad is. En dit is vooral als je heel fijn wil werken en heel veel detail wil aanbrengen. Of als je echt geen voorstander bent van de textuur van canvas, dan is het zeer goed te gebruiken. Ziezo, dit was een kleine greep uit verschillende dragers waar we kunnen op schilderen. Er is natuurlijk heel wat meer. Je kunt op hout gaan schilderen, je kunt op ongeprepareerd doek gaan schilderen. Wat je dan zelf moet gaan verlijmen, waar je gessen moet opbrengen enzovoort. Maar dat is dan natuurlijk een andere les. Wat je dan ook nog nodig hebt, dat is natuurlijk een palet. Waar je dus je verf op aanbrengt, waar je dus op mengt. Dit is een scheurpalet of een afschuurpalet en dit is wel heel makkelijk. Als je gedaan hebt met schilderen, dan vouw je het gewoon toe en dan gaat dit richting vuilbak. Dit is nu een grijs palet en dit vind ik wel handig. Waarom? Omdat dit grijs is dus de middentoon. Dus alles wat lichter is dan het grijs van dit palet is dus mijn lichtkant. Alles wat donkerder is dan dit palet, dat zijn mijn kleuren die in de schaduw zitten. Je hebt hier ook nog een glazen palet. Is ook handig. Je kan natuurlijk ook op hout werken. En als je het nog simpelder wil houden, dan kan je ook gewoon een bord gebruiken of een of ander recipiënt. Dus aan jou de keus. Ziezo, dat was een kleine greep uit de dragers die we kunnen gebruiken. Ook het palet waarop we werken, waarop we dus de kleuren aanbrengen en mengen. In een volgende video beginnen we te schilderen en dit met wit en zwart. En we maken daarmee een tonale waardeschaal. Ik hoop dat er iets aan had en tot nog eens.